even vragen of ze nog aan kan. Denk het wel. Ik ga er iets vragen. Maar Berthe heeft de bloren op de hakken staan. Ze kan eigenlijk niet meer. Ze is ram en ram kapot. Helemaal doorleefd. Maar weet ze wil eigenlijk nog helemaal niet gaan. Dan zet ze me één optie over met ze gelijk. Dan doet ze het gewoon. Op karakter. Oh god, dit is zo wiet. Hop, hop, hop. De trangenhuis vind ik kwiet. En we dansen. De nacht is mijn kompas. Hoewel dat niet de afspraak was. Ik kan er niks aan doen. Ik kan niet doen. Mijn principes zien gegaan. Wij hebben mij hier laten staan. Verstand is schat, nu verder is verloren. En wie zal ik verloren ben? Mensen, wat doen we dan? Dus wie doen het op de achter? Beweging wordt zo langzaam maar wat zachter. Vandaag doen we alles op karakter. We komen nu tegen het niet meer zien. Wie doen het op karakter? Laten we eens wat schuwen naar achter. Vandaag doen we alles op karakter. Nergens is wie van de prima. En niet als altijd, maar met toch ergens weet. Nog een deel is weg, maar het willen is altijd. Ik kan er niks aan doen. Ik geef me alle gewoon. Vastgelopen het mee was. Kom hier nooit meer weg vannacht. Zout u schat, nu verder is verloren. En wie het had ik verloren ben. Dus wie doet het op karakter? De regie wordt zo langzaam maar wat zachter. Vanmorgen doen we alles op karakter. Nu komt de lucht in het bed niet meer zien. Wie doet het op karakter? Laat me eens dat schuwen naar achter. Vanmorgen doen we alles op karakter. Nergens is wie van de prima. Dus wie doet het op karakter? De regie wordt zo langzaam maar wat zachter. Vanmorgen doen we alles op karakter. Nu komt de lucht in het bed niet meer zien. Wie doet het op karakter? Laat me eens wat schuwen naar achter. Vanmorgen doen we alles op karakter. Nergens is wie van de prima. Dus wie doet het op karakter? Leefhaver in de avonduren. Dit was Rug Preusma. En krijg je er hier nog echt niet genoeg van? Volgende week